De Unie van Surinaamse Vrouwen onder leiding van dokter Asha Mungra is onlangs ook uitgenodigd geworden door de clusterministergroep die partijen hoort om op weg te gaan naar een vorm van dialoog. En deze clustergroep werd voorgezeten door minister Albert Ramdien. We gaan praten met mevrouw Asha Mungra. Ze is voorzitter, wat ik u zei, van de Unie van Surinaamse Vrouwen. Mevrouw Mungra, welkom en bedankt dat u uw tijd neemt om even met mij te praten. Ja, u ook bedankt. Ja, mevrouw Mungra, u bent onlangs ook uitgenodigd geworden. Jullie zijn geweest namens de Unie van Surinaamse Vrouwen. Wat hebben jullie daar allemaal kenbaar gemaakt? Nou, in ieder geval werd ons dus gevraagd, het was meer een monoloog, begreep je dus, dat we wel kenbaar moesten maken wat we vinden van de recente ontwikkeling. En dat hebben we dus ook aangegeven. En het is eigenlijk voor ons ook een evaluatie van 2 jaar regering Suntoki-Brunswijk. En kortom was het in feite dat we ook al konden aangeven dat het voor ons teleurstellend is. We zijn diep teleurgesteld in het tot heden het gevoerd beleid van de regering. En u moet weten, we hebben dus eerder al, de laatste 10 jaar was het een desastreus beleid. En het volk was al bijna helemaal, helemaal leeg gezogen toen. En nu, wat we meemaken na 2 jaar, is het alleen maar erger geworden. En er was dus hoop gegeven, veel beloftes gedaan. En wat we dan zien is dat de beloftes niet zijn waargemaakt. En dat is dus zeer teleurstellend. En dat hebben we dus ook aangehaald door een aantal voorbeelden aan te halen waarop we natuurlijk dit constateren. Ja, maar kunt u aangeven welke voorbeelden u hebt aangehaald, zodat we tijdens de ontmoeting voor de verduidelijking? Ja, dus wat we in ieder geval hebben aangehaald is dus dat bevonden dat de start van de president, dat dus verkeerd was. Toen omdat we dus al heel gauw zagen dat op een gegeven moment wat er beloofd was, en dat kwam dus natuurlijk met wat u al heel veel hoort, het is de family and friends. En de eerste teleurstelling of de grote verrassing was, is dat we op een gegeven moment hoorden dat de first lady, toch, die we natuurlijk nauwelijks kenden, en dat die dus geplaatst werd in RVC van staatsolie. Nogmaals, omdat er geen family and friends, tenminste meer, dat zou dus gecorrigeerd worden wat de vorige regering allemaal mis had gedaan. Dat was de eerste grote teleurstelling. En nauwelijks kwamen we dus bij van het ene, dat zelf eigenlijk daar de regels moesten worden veranderd, dat de first lady daar als RVC-lid kon komen. Dan kregen we daarna dus weer te horen van het directeurkabinet. Dan horen we een dochter die komt op het kabinet. Dan horen we een zoon die was gekomen op het kabinet. Daarna werden we dus eigenlijk bekendgemaakt met een paar die we een beetje horen zo van beleidsadviseurs. En als je denkt dus dat het beloofd was dat we competente mensen zouden hebben, zeker als je denkt aan beleidsadviseurs, dan bleken dus het meer mensen die niet competent zijn, als ik dus zo'n beetje gangbare meningen hoor en hoor van wat voor mensen er ongeveer zijn. En dan is dat natuurlijk ook zeer teleurstellend. En ik kan me herinneren, de president nog zelf aangaat, ja, maar de financierders, die moeten ook wel geholpen worden. Dus wanneer je financierders en al die mensen die je gesteund hebben ook nog natuurlijk moet gaan plaatsen, dan heb je een ander probleem. Want ik bedoel, als ik ondernemer ben en ik heb je bewust spreken gesponsord, dan ga ik niet denken aan het belang van land en volk. Maar dat ik van hier en snap je? Dus dat was in ieder geval ook iets wat heel teleurstellend was. Dus achter elkaar dat we daarmee dus geconfronteerd worden. En natuurlijk dient ten gevolge, wanneer je bijvoorbeeld simpelweg al op je kabinet, vrouw, dochter, dit, dat kreeg, dan krijg je allerlei problemen. En dat is, heeft zich zo ook geuit. Toch dat je allerlei familieproblemen kreeg, wat je natuurlijk als president niet zou mogen doen. Snap je? Of nu moeten doen. Oké, maar dat is één van de pijnpunten. Dat is één van de dingen. Maar welke andere pijnpunten heb jij gemerkt? We hebben dus eigenlijk ook dingen genoemd als bijvoorbeeld de rechtsstaat. Dat er in feite wetten zouden worden veranderd. Dan heb ik dus toen ook nog in de media een aantal van die wetten genoemd. Onder andere ook die anticorruptiewet, waarvan ik begreep dat het al afgekondigd was. Maar dat het bij een commissie is ergens gestrand. Maar dat die dus ook nog niet komt. Ook natuurlijk waar het volk dat zich erg ergert, is dus de zaken die liggen bij OM.
waarvan we nog steeds niet kunnen horen wat er werkelijk gebeurd is met al die onderzoekingen. En dat natuurlijk kreeg je dat het rechtsgevoel van de burger daarmee wordt aangetast. En het is natuurlijk wel zo dat de rechters of de mensen die daarvan allemaal dat hun salarissen verhoogd worden, dat is goed, prima. Maar één persoon kan maar 8 uur of wat iets meer werken. Snap je? Door de salarissen alleen te verhogen heb je het probleem nog niet opgelost. Want de werkdruk heb je daarmee niet verminderd. Toch is, waarom worden dan in feite niet meer rechters benoemd? Waarom wordt het OM niet versterkt? Waardoor je kan krijgen dat zaken sneller verlopen. En dat we daardoor natuurlijk meer openheid van zaken krijgen. Openheid van bestuur kunnen krijgen van wat er allemaal misgaat. En wat natuurlijk ook een probleem is, is dat de brain drain, toch, die plaatsvindt, daar maken we ons ernstig zorgen om. Hè? En je ziet wat de gevolgen zijn in de gezondheidszorg, dat wanneer je specialisten het land verlaten, wanneer je verpleegkundigen die een basis vormen voor de zorg, dat ze in grote getalen het land verlaten, toch, dan moet je ernstig zorgen maken. Ja. Ik heb laatst nog een noodkreet gehoord van de opleiding van verpleegkundigen. Die aangaf hoeveel verpleegkundigen het land verlaten. En dat tegen eind van het jaar dat er veel afdelingen zullen sluiten. Dan is dat een zeer ernstige zaak. Mevrouw Mongra, we hebben ten aanzien van de kwestie van brain drain, hebben we dat in verschillende fasen in de geschiedenis van ons land de afgelopen 40 jaar gezien. Want iedere keer als ons land inflatie meemaakt, hyperinflatie en crisis op crisis, zien we dat mensen steeds weer wegtrekken. Op zich is dit geen nieuw fenomeen. Had u verwacht dat het zou stoppen? Ik had verwacht dat als ik luisterde naar de campagne die gevoerd werd, dat er alles in het werk zou worden gesteld natuurlijk om problemen op te lossen. Terecht dat er overal waarschijnlijk het voorkomt. Maar wat heb jij gedaan in jouw land? Want we zijn geen groot land. We hebben maar 1 academisch ziekenhuis. Hè? Met 1 EHBO in het hele land. Hè? Met een beperkt aantal specialisten. Toch? Als je het relatief bekijkt. Als je zegt naar andere landen waar de grote dingen van. Dat is maar, we zijn maar met 600.000 mensen. Toch? Dus wat zou je dan kunnen zeggen om dit probleem op te lossen? Zou niet moeilijk moeten zijn, want er is geld. Ik bedoel, als ik hoor dat het allemaal over de brug gaat daarbij financiën. En zo is er geld. Als ik hoor in feite dat de financiën, dus de centrale bank, daar een termijndeposito's geeft aan banken van ik weet niet hoeveel miljoenen, dan is er geld. Waarom, als jij weet hoe gezondheidszorg belangrijk is, nogmaals voor het aantal mensen die wij in ons land hebben, 1 academisch ziekenhuis en 2 andere perifere ziekenhuizen die we hebben. Als dat belangrijk is, gezondheidszorg belangrijk is, waarom zorg je dan niet voor dat je tenminste deze mensen goed betaalt, dat ze blijven? Want dat gaan ze niet als oplossing zoeken. Er gaan verpleegkundigen en personeel gaat komen uit Filipijnen, nou in de hele wereld zoekt men nu mensen. Wat voor mensen denk je dat we dan hier kunnen krijgen? Bovendien, gezondheidszorg is weer apart, hè. Want niet als jij in China bent, ja, en jij spreekt geen Chinees, en die Chinees verstaat geen Engels, als jij pijn in je buik hebt, wat ga je doen? Dat is gezondheidszorg. 80% van je diagnose stel je door goed te kunnen vragen te kunnen stellen. Wanneer die man daar Filipijns voor je gaat praten. Ja toch, of die vrouw Filipijns voor je gaat praten. En jij verstaat het niet en die spreekt, heb je een probleem hè. Hoeveel, en bovendien hebben we hier te maken met mensen die misschien Engels allemaal kunnen praten, Nederlands niet goed kunnen praten. Hier hebben we onze eigen mensen, waarin geïnvesteerd is geworden. Weet je hoeveel geld dat gekost heeft, om deze mensen dus op te leiden. Ja. Begrepen, ik bedoel dus, waarom zou je dat niet als prioriteit moeten stellen? Dat zou een van je basisdingen zijn. Waarom, je weet zelf, de reis naar Dubai. Wat heeft het ons opgeleverd? Dat heeft geld gekost. Als jij weet dat je deze dingen kon gebruiken om jouw gezondheidszorg hier te versterken en jouw mensen te behouden, waarom heb je dat niet gedaan? Regeer eens vooruit, denken toch? De minister zal toch al eerder moeten weten dat het allemaal de problemen zijn die we hebben. Ja, maar mevrouw Boengra, dus dat betekent dat het niet een groot probleem zou moeten zijn. Ja, maar mevrouw Boengra, het is ook bekend, dat de regering bekend heeft gemaakt, dat ze in een arrangement is getreden met het IMF. En op basis van het arrangement van de toetreding met IMF, zo je wil de samenwerking, dan zijn er heel wat restricties voor hun en hebben zij geen ruimtemogelijkheden. Hoe kijkt u naar die regelingen die ze hebben gemaakt met het IMF? Kijk, IMF zou sowieso, ik kan me nog herinneren dat deze president had gezegd dat IMF niet zou komen. Hè? Begreep je? Dat was eigenlijk een van de dingetjes van hem, dat hij zei IMF zou niet komen.
Ja, toch? Ook al heb je de regelingen nu met IMF, wat heb jij zelf gedaan, toch, om elders ervoor te zorgen dat je dollars krijgt in je land? Dat heeft hij niet gedaan. Ik bedoel, luister maar naar Vessa, al die andere organisaties die zeggen van waarom doe je dat niet? Je hebt hier multinationals die hoeveel goud wegdragen. Er zijn deals gemaakt, maar je kan altijd gaan praten. Waarom zorg je niet voor dat je die dollars binnenhaalt? Hij zou de goudindustrie aanpakken. Laat IMF. Waarom zorg je dat je andere manieren toch aanwendt om wel dollars te brengen in je land? De goudindustrie. Ik bedoel, we zijn toch eerder geweest bij die sessie de eerste keer toen we uitgenodigd waren. Dit allemaal is ook aangehaald. Ze zouden het allemaal doen. Die scallions, toch steeds worden die mensen daar vergiftigd. Hun water, die scallions zijn nog steeds. Maar ook in die goudindustrie. Waarom heb je dat niet gaan, ben je dat niet gaan reguleren zoals beloofd? Weet je hoeveel geld daaruit zou komen? Ik begreep dat zelf meer. Is dat je van die multinationals krijgt? Ja. Ja, toch? Waarom ga je niet werkelijk goed de houtindustrie daar reguleren? Alles wat dollar kan brengen, waarom heb je dat geld die je gestopt hebt daar, dat de centrale bank geeft aan de banken, toch? Met ik weet niet hoeveel procent rente dat ze zichzelf verrekenen. Waarom heb je dat geld niet gebruikt om de boeren te helpen? Om de productie in land te stimuleren? Laat IMF. Wat doe jij zelf? Ja, mevrouw Mungra, u hebt al die pijnpunten kenbaar gemaakt aan die clusterteam, waar die had uitgenodigd. Uiteindelijk, wat hebben ze gezegd na al uw opvattingen? Nou, ze hebben gezegd dat ze dit allemaal gaan rapporteren en dat ze dat gaan doorgeven aan de president en dat er een nationale dialoog komt. En dat was hem. Verder ja, hebben ze niks gezegd. En, maar u kende met uw vooruitzichten. Hoe denkt u dat die nationale dialoog moet komen en wat denkt u, hoe denkt u dat dat eruit gaat moeten zien? Ik weet het niet. In ieder geval, ik zeg het je eerlijk, voor mij is het nog steeds een poppenkast. Simpel. Ja, toch? Simpel. Een land is een systeem, toch? En als je in een systeem bent, moet je ook systemisch kunnen denken. Toch? Je hebt een fundament die je legt ook. Een fundament bestaat uit ontwikkelde mensen, die tenminste moeten een fundament voor je kunnen leggen. En daarop kan je gaan bouwen. Ja, toch? Als je fundament slecht is, kan je net zoveel dialogen houden. It makes no sense. Snap je? Als je alle systemen, neem maar een ministerie of wat dan ook, toch als vanaf beneden tot boven, toch? Je half leeghoofden hebt, leeghoofden en misschien de toppen helemaal een leeghoofd. Wat ga je doen? Dan kan je net zoveel met dialogen gaan houden. Het helpt niet. Het kan niet werken. Snap je? Ja. Okay. De competentie is belangrijk en dat was beloofd. Maar dat blijft zo. Kijk maar naar al de adviseurs. De president moet eigenlijk een betere evaluatie gaan maken van wie neem ik als ik president word. Moet ik topadviseurs naast me hebben. Ik moet geen dialoog gaan houden. Ik moet niet alle clusters, weet ik veel, wat cluster dit, cluster dat. Je wordt helemaal gek van al die clusters. Als je mensen naast je hebt die wijsheid hebben, die kennis hebben en die jou adviseren en op al jouw ministeries zorg ervoor dat de minister, hij heeft een dreamteam voor ons gebracht. Wat is de track record van al deze mensen? Farid, als jij op de operatietafel ligt, je moet een hartoperatie gaan doen. Ja, toch? Wie wil je daar aan je operatietafel hebben? Wil je een timmerman hebben? Wil je een slager hebben? Of wil je een topchirurg hebben? En aan die topchirurg moet je geen dialoog houden, hè? Je hoeft dat niet te doen. Die mensen kennen hun vak en ze hebben die wijsheid. En zij gaan ervoor zorgen. Jij zou toch dat ook wel willen hebben? Dat je een topchirurg wil hebben in je bed. Waarom kregen we eigenlijk half idioten eigenlijk die ons beleid voor ons bepalen? Je adviseurs zijn nog grotere idioten. Die president moet als hij nog op die stoelen blijven zitten, heb ik maar één advies voor een president. Zorg ervoor dat je wijze mensen met kennis en ervaring als beleidsadviseur hebt. En zorg ervoor dat jouw ministers goed zijn. Dan hoef je geen 1000 commissies te gaan benoemen. Nee, is goed. Mevrouw Asha Mungra, voorzitter van de Unie van Surinaamse Vrouwen. Ik wil u bij deze dank zeggen voor uw bijdrage in deze uitzending.